10:30 is dit het beeld, krek boeten Wanswert. De pleet stiet vol slijm in de brand. 20 minuten daarvoor wie de brand ontdutsen door de eigenaar. Hij lag al te sliepen, maar waard wekker van de reek. Het begon in één keer te stinken, hevig te stinken. En ik hoorde wat knetteren. Ik denk, wat is dat? En licht begon het te worden. Ik had de slaapkamerdeur open in de keuken. En het begon licht te worden. Ik denk, dat kan niet. En te roken en te stinken en ik eruit. En toen vloog de vlammen al tegen het plafond aan. Ik denk, ik moet eruit. Ik kon geen schoenen vinden, niks. Ik denk, ik brand de kop. Dus ik moet eruit. De brandwacht is gauw te plak, maar kan eens net volle dwaan. Ja, toen was het al ver uitslaand. En ja, u ziet zelf waar het toe geleid heeft. We konden er moeilijk bij komen, dat is het probleem. Het is alleen één wekkertje die kant op. En de waterwinning was erg moeilijk voor elkaar te krijgen. Dus, maar dat had niet uitgemaakt, want het was gewoon al uitslaand. De eigenaar wordt intussen opvangen door de boerlui en beziekt een beetje te bekomen. Maar dat is dreig. Nou, dit. Ik heb heel veel machines die helemaal niet verzekerd zijn en noem maar op. Ja, een beetje pech, denk ik. De ziekenauto is intussen onkaam. Bos wordt uit vastwaardig mijnaam vanwege het klachten. Bos hier 2 hoenden, 1 daarvan koe uit de pleats komen. De oren is in de vlammen omkaam.